Applaus kriegen, da hast du noch nichts gedaan, dat wil je het zeggen. Dames en heren, ja, van harte welkom. Ik bedoel, als kerkelijke wethouder met de taak een pleinen te verzorgen. Verzorgen in kerkelijk pleinen. Ja, vind ik het geweldig dat ik hier Heerlen ben. En ik ga van de burgemeester gehoord dat ik me ook beschäftigen moet met de pleinen in Heerlen. Die stellen namelijk niks zuur meer. En om dat een beetje op te krikken, had ze mij gevraagd. Kijk, ik kerkhoor, had ze tegen mij immer gezegd, je hebt de dekjes in de plei, dan ligt de orde vol bij ei. En ja, ik moet zeggen, kijk, en de plei, dat moet leven. Dat moet leven. Dan moet ze kunnen op de truit kunnen schudden. Dan moet ze samen om een dusje kunnen zitten. Kunnen aanstoßen. Kunnen tellen wellen. Die Geerhan zum Beispiel. En dat is leven in de brouwerij. Dat is leven in de brouwerij. En hoe, ja, Jot, en dat ziet de burgemeester dat hij mij gevraagd had om naar Heerlen te komen. En we hebben 4 kerkruidsen voor stiegen je makkelijk over die grenzen heen. Jazeker. Voor schaamloos niet om naar Heerlen te gaan. Ik pak wel even hier de bus terug naar Kerkhoor. Dat is een ander verhaal. Maar goed, wat is in Heerlen los? In Heerlen is veel leerstand. En ik had er duiveltje zien en je hebt wat leeg staat. Een leeg pand, een leeg bedrijf, een leeg bank. Zelfs een leeg glas, kijk naar de hoes. Ik zie liever een glas half vol als je half leeg. Kijk, en nu had ik me bedacht, want de Wilhelminaplei, waar die voet aan ligt, die is zo tote hozen. Daar passeert niks. Die zullen slapen. Die voet gaat kapot. Kijk, en dan had ik gedacht, ja, het kijken. En nu los nu, en ken nu staat door, dat is je niet zoveel. Neven de voet wordt een leeg pand. Zo Jans, ja, wat niet roos, het klinkt zo. Daarom had ik het ook genoemd, het klinkt. Had ik toch een weerschap van je maat. Leven er in de brouwerij, wa? Leven in de brouwerij bij mij. Neven de voet die bouw kapot is. Kijk, en nu ben ik benieuwd wie die 2, waar die voet drieën en wie die dat oppakken. Als ze een beetje verstaan kan, dan denken ze nou. Maar goed, ik weet niet wie het afloopt. Ja, ik weet het wel, maar u nog niet. maar laat ik maar het verrassen. Ik weet niet, nogmaals, wie een van de 2 het allerbeste oppakt. Wenn ze zich losse kiedelen door een kerkruiser, dan blijft de voetbestuur arrangeert ze kapot. Adieu. Nou? Jawel. Geef mij eens een medium latte haver met een dubbele sjoes espresso Guatemala, alsjeblieft. Jawel.
Duister gebrande espresso, hè? Pikzwart. Oh, en tot me dan af met... toch maar een crème brûlée crème en gaat caoutchouc, alsjeblieft. Oh, en toch nog een stuk vegan bananenbrood erbij, als je wilt. Ja. Jongen. Nee te geloven, hè. Alsjeblieft. Wat is los? Ja, hier. Gans artikel over de Nieuwe Nobre. Jiekere avond programma en hij jiekere avond uitverkocht. Ja, dat zal wel, ja. Als zag een proef van een Colombiaanse latte met schoenrubberen sterren erin en wat zag ze al? Nee. Nou, dat kent ze. Nou ja. Dat kent ze goed spelen. Allee, En wat is dit? Bananenkeukje? Bananen. Ja, breng aan. Daarom komt gewoon geen mens meer heen. Kijk nu wie het ziet. Ja, we zullen een wietjaf hebben, geen koffieboot. Een moderne breuzelij. Ik vroeg me zo af, wat er zo boven de koppen hingen. Alle de neumodische zegen. Nee, schrikkelijk. Hoor ik geen neumodisch? Tadaa! Wens het over de duivel has. Wat hast du bij dich? Wollst du in een doos? Nee, en al sowieso niet hinger de mond. Hij drin zit een hagelneu. Hypermodern kaffemachine. Een drutsengt soorten melk. Espresso, ristretto, americano, macchiato, cappuccino, lungo. Ja, en een tas koffie. Och, mijn held, mijn redder in de kaffenoot. Ja, maar voor die misnutzt die kaffeebuurtje. Niks is niet te veel. Hey, en duurzamer. Dit is elektrisch. Ja, elektrisch. En de bonen die er zijn, dat zijn schaalbonen. Ja, die had ik zelf geploerd op mijn werkvakantie in Colombia. Had hij ervoor gemet? Jong, dat is toch geen maatskeel? Dit is een maats. Nou, dan zet me maar eens een tas, hè. Klein, ik denk dat Louis in de bonen is. Louis. Wie kunt du in die machine? Ja, ich wohne uit Colombia met de boot. Wie stond waar ik die boot verkocht? En de vraag was Jolen. Is er vanaf gevallen? Ja. Colombia. Van de vrachtwagen gevallen, boot verkocht. De grondverwerm. Hey, het is zijn heerlijk, hè? Dat kent hij allemaal niet. Nee, Ja. Gaat hij heerlijk. Gaat hij heerlijk. Hij never had ze oorrennen. Bist du ein Nerver geweest? Du vuile NSB'er dat ze best. Nee. Je wil een beetje bedrijfsspionage, dat ken je kort. En ik ben er niet bang bij. Ik ga alleen maar door het venster kijken. En die hand is een Janse grote. Ja, dan moet er voor toch ook rennen. Weet je wat dat is zijn, hè, trouwens? Nee. Het is een pop-up weertjaf. Pop-up? Pop-up. Wat is dat voor zwijnerij? Pop-up? Ja, dat is een zwijnerij. Pop-up. Dat is Engels. Dat wil zeggen dat het gerade zo vlot kunt als dat het nog om je heet. Ja, dat ken ik wel, ja. Maar nou, we moeten met in de tijd. De lui tegenwoordig, weet je wat die willen? Nou, Coffee to go. wat hè? Koffie to go, nou. Koffie om met te nemen, hè. Want koffie werd heutzutage ook op de straat gedronken. Ik ben er droog. Ik werd gek. Ik werd gek van een nerven. Het gaat immer over een nerven. En weet je wat dat zo is trouwens? Weet je wat dat zo is? Dit is goed. Breng me. Nou,
Nu prüf du irgends van de Neuwelt. Weet je, voor 2 dat varkentje wel wees. Maak dich nu niet zo druk. Ja, welk vergetje? Weet je wat dat zo is? Dat is de omhooggevallen pleien uit het kerkhoor. Maar ja, ik zal eens proeven. Wat is dit? Immer wenn ich in der Stadt bin, krieg ich Sinn auf frische Kaffee. Even laat de Zuidse daags niet zo eenvoudig wie het liegt. Meestal is het van die brui, al is het groen en met geen schoen, maar meestal is het ook nog laffe. Hoe mijn oren klingen sloeg het zoer al in de gille schiet. Oh mama, la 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 la. Oh mama, la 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 la. Nee, uw echte gouden kaffe moet me nu nog door Parijs staan. Nee, het juist of dat de zelf gaat van het kaffe zet te wit. Wil ze latte of ristretto, macchiato, cappuccino of ik doppio espresso. Waar doet het lig in de tas, het smaakt gemiddeling even niet. Oh mama, la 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 la. Oh mama, la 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 la. Is er ergens nog wel iemand die nog koffie wit te zetten? Van de boenen fris gemalen en dat door het filter in. Nee, nuance dikmachine die wat blinken, maar die klinken wie het kratsen van verzetten. En ze zus wat door dat moet komt, dan vergeet ik dukster zin. Oh mama, la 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 la. Oh mama, la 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 la. Maar wenn ich in de stad ben, krieg ik zin op frische koffie. Even na de Zuidse daags niet zo eenvoudig wie het ligt. Oh mama, la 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 la. Oh mama, la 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 la. Oh mama, la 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 la. Oh mama, la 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 la. Zo, ik denk dat vooral een tas koffie verdiend aan was. Ja, luister, ik ken het ding naar beneden. Dan moet Louis maar regelen. De koffiemachine is 10 afdeling. Ja, Louis, dan dochter Leyen een Americano. Ja. En doch mij een doppio espresso. Oh, en toch mij nog een ristretto met een Wulkse amandelmelk, alsjeblieft. Amandel? Amandelmelk, ja. Amandel. Hey, ich bin doch in einem Buch gewesen, ich weiß doch auch nicht, wie das Amandel muss. Maar weet je, de opa's hier, dat hadden allemaal. Louis, wenn ze het niet kent, maakt niets uit. Die is hier die dan nog een beetje pink. Hé hey, jongen, hey. Ja? Wat een gedeuns was. Met de Neunoberen. Ach, zo goed. En nou ja, als ze het programma van hun gezien, Ja, heb ik gezien. is zeker of het gaat te doen. Dan zal er toch hel aan de papieren moeten trekken om er nog wat van te maken, hè, in de voet, hè. Ja, maar hoe met dat? Wat wie met, Hoe moet je dat doen? Ik zal het je vertellen. Luister, de Lei en ik verzingen al 3500 jaar vastelovensliedjes. Ja, dat zie je niet. Ja, dat dacht ik wel. En op een gegeven moment over gedacht zo van ja, met dat enorme succes wat voor bij de LVK in mijn hand. Dat we misschien nog eens ergens anders moeten kijken of we het kosten vingen wat een beetje in de sfeer ligt van wat voor u ook al doen.
En zo is ons ingevallen, en misschien is dat ook het voor u trouwens, hè? Anders denken, out of the box denken, zo gaat. Out the box? Niet door uit de box aan. Niet. Dat meen je toch niet. Ga maar weer. Dat er misschien toch eens moet nadenken om hetzelfde te doen wie 4. Zo hand 4 is dus ingeschreven voor de ganz wichtige functie van stadsdichter van Heerlen. Nee, echt waar? Ja, Boy, geweldig. verzinnen niet geworden. Oh, dat Maar is dat is ook helemaal niet erg. Nee, Dan kunnen maar we veel meer energie steken in het op de kaart zetten van de Vod. Ja. Wat dacht ze bijvoorbeeld om van de Vod een richtig poëziecafé te maken? Wat? Poëziecafé. Poëzie. Poëzie, joh. Dat ken ik. Hoe kent u dat? Poesie. Ja, nou, nee. Ja. Ik hou van je ooggevoel. Rozen verwelken. Schepen vergaan. Maar onze vriendschap blijft altijd bestaan. Jongen, wat is dat nu wel voor niveau, man? Dat bedoel ik toch helemaal niet. Ik lees tegen zijn gedicht voor wat er leien niet gemakkelijk. Oh, door het vuur. Ja, maestro. Stadsdichter zie je van Heerlen, dat wool ik toch zo geer. Niet van dat postmoderne, maar op de oude manier. Te oud, te ouderwets, dat woord doe hun verdikt. Zo word ik al vrij vlot bedankt en warm nog heemgeschikt. En wie ik zag dat het comité met dan bij wies verspreken het dichterschap van ons leefstad zich in de vod kan steken, zag een van de leden, wat is dat voor sjelenkal? Toen zag ik, rijmen deed het niet, maar dichten deed het wel. Ja, dat. Wa. Zo diep, wa. Zo diep kennst du mich raken, wa. Maar sie leent, wa. Van der Johan. Ja. Welke Johan? Is je leent. Van der Johan, der Jötens Johan. Der Jötens Johan, die was nämlich als Stadsdichter van Herzogenrath, 111 jaar voor Christus. Ja, kissen nog gewoon. Toen houden we hier nog graag geen hergo. Jongen, joh. Hey, beter goed geliefd wie slecht geklauwd was. Goedemiddag allemaal. Leuk. Wat een ontvangst hier in de vat, hè. Goed, hè? Zeg, van waar hier neven? Een gup voor wel. Kijk. Moest het zijn. Waar wordt u? Er steekt het water aan de lippen, gelukkig, wa. Ja, dat klopt. Dat is van ons. Water? Water? Dan pompen de handen erin. Laat die jongen toch eens uitkallen, man. Jongen, wat brengt u hij? Nou, dan loester. Veel waren hier neven. Ja, maar ja. Echt waar. En dachten hier neven. Nee. We gaan het nog hier neven. Dat is een jullie idee. Ja. Nou, welkom. Ja, welkom. Ja, voor wisten dit dat hier ook een koffie was. Ja, ziek wat. Leuk. Ja, inderdaad. Ja. Hey, maar nu er toch hij zit, wa? Ja. Misschien kinderen voor hetzelfde geld gaat voor ons zingen, toch? Ja, want voor hetzelfde geld is erg bellig. Ja, Zal we dat doen? het niet meer waar. Kijk eens wat voor bier zijn. Oh, man. is toch geen toeval? Ah, daar gaat ze. Gans Limburg heet plat. Dat kent het Hollands en het Engels niet regeren. Gans Limburg heet plat. Ik vroeg mijn matties op de straat dat te negeren. Dit is onze nieuwe moraal. De vaste lovend vier in ons moedertaal. En als het even misgeet, zo wat. Gans Limburg heet plat.
zingen in ons Limburgs dialect. Nu ben ik flabbergasted en denk ik holy shit. Het is juist alsof het plat in een rollercoaster zit. Nu zijn we zo over de rooien, dat veel gans Limburg plat gaan gooien. 1, 2, 3, gans Limburg gaat plat. Dat kind het Hollands en het Engels niet begeren. Gans Limburg gaat plat. Ik vroeg mijn matties om de straat al te negeren. Dit is onze nieuwe moraal. De vastelavond vieren in ons moedertaal. En als het even misgeet, zo wat, gans Limburg gaat plat. De ene vult een schoevering tot honger in de strank. De andere het kriebelt zijn ganse leven lang. Ik kende en daar likken op het puntje van de tong. Ik voelde daar wie water wie ik op het huis gestong. En de er. Hey, hoe zit het biedig, hoe zit het biedig, dat gevoel van vastelavond. Hey, nu kiegels dan ik, wat ik voel is veelbelovend. Het begint wie een bubbel, dat borrelt in de maag. En een sligoos die zitten in een flink stuk van de kraag. Hey, hoe zit het biedig, dat gevoel van vastelovend. Vastelovend leerde Vero's kinderen. Geen cupje worden waren kleuren vracht. Die nek gezicht moest ik mich maar verzinnen. Maar ik voel dat ik verleefd word op verdacht. Het s'avonds wie een schmink wordt afgewassen. Und sponsigen gewaltig gave schroet. Toen velen mich de augen uit de tasje. En zeels gelukkig schreven ik genoet. En je mag het zingen. Onder dat leuks geschming. Je zingen dat zit. Ja, goed zo. Ik ben betoverd door een leven lach. En die de oogopslag het niet volledig in de zin. Maar onder dat leuks geschming. En daar zit een lekker ding. Ik streel voorzichtig wat ik strelen mag. En breng die mulken naar de mulkenvraag. Ja, la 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 la. Nu de doodslag van de dokter gaat later. Want we moeten even wachten op de gaten. Even wachten nog 1, 2, 3. Dat wordt toch kinderen. Want het laatste loop is nog niet binnen. Nu de doodslag van de dokter gaat later. Want we moeten even wachten op de gaten. Kom hou ik holiday, ga aan de brand. Want het laatste loop loopt nog op schoot. De optocht bleef maar doeren, dit trok zich veel te lang. Dat loog aan alle lager, die komen niet op gang. Het laatste loop dat sting maar te draaien in de bocht. En wie het overbie was, sprongen van gaten in de log. Het s'avonds voor een uitslag hebben we urenlang gewacht. Met toen klonk het verlossend woord de president der zag. En wat zag hij? Nu de uitslag van de dokter kunt gaat later. Want we moeten even wachten op de gaten. Even wachten nog 1, 2, 3. Dat moet toch kinderen. Want het laatste loop is nog niet binnen. Nu de uitslag van de dokter kunt gaat later. Want we moeten even wachten op de gaten. Kom hoor ik holiday, ga aan de brand. Want het laatste dag loopt nog op strand. En Polonaise Roger!
dag van de dokter gaat later. Want we moeten even wachten op die gaten. Kom honing alle nee, ga aan de pot. Want het laatste geluk nog op slot. Dank je. Jongen. Echt waar. Wat een stem. Wat een stem. Wat drinkt er? Nee. Voor moeten er vandoor, voor moeten weer. Maar voor komen terug. De hoorde ik dat wel. Ja. Ik ben... Hey. Hey, maar wie vindt het hij in de vod? Dat is toch veel gemütlicher dan hij never, wa? Ik vind het die anders. Ja. Ben je nooit in Erven geweest? Nee, om gods wil, nee. Ik ben er voor, nee. Ja? Niks boven de vod. Ja, nee, toch? Ja. Ja, dat is best leuk in Erven, ja? Ja? Ja, zeker. Iedere avond programma. Top line-up. Wat is dat, Louis? Line-up? Line-up? Je bent toch bleu, maar du weet toch niks, maar... Line-up, je weet, line... Dat ze toch alles online doen, denk ik. Dat snap ik toch niet. Mensen, bij ons voor je heen, het enige wat toch aan de lijn wordt de ogen weg van de oma. Ja, Jongen, aan de lijn. echt, had hier ongeren een stegenleef of zo. Een line-up, Ja. dat is toch programma? Ja, dat programma. Met ons dus. Ja. Dat is meer zo'n geleende programma. Ja. Maar wacht even, we komen niet voor niks, hè. Ja, maar toch geleend, hoor. Dus van Welle kunnen we gewoon teruggeven. Maar wacht even, want ze nu gaat leens en het niet meer teruggeeft, is eigenlijk klauwen, wa? En dat doet vereniging. Jongen, wat is dat hij voor een gekke hoes? Frank, het wordt geweldig. Ja. Van harte bedankt. Ja. Als Frank moet Hulsberg, de geliende. Tot later. Ja. Die je wel. Hey. Hoi. Ik vond het echt leuk. Leuk, Ik vond het echt leuk. Maar we moeten... Natuurlijk. Is dat het klinkt? Och, en de rest zitten we net op te letten. Hallo, welkom in de vod. Ik ben Carlijn. Ah, dank je, ik ben Lily. Ja, ik kom van hier neven. Horen? Van hier neven? Ze zijn hier een beetje geobsedeerd door geen even, maar dat maakt gaar goed niks uit. Zet dich bij mij, dan kunnen we eindelijk weer eens op niveau kallen. Ja. Op niveau en op lengte, wa? Ja, sorry, ik hou niet je hoed. Hij wil je hoed, maar niet te zien. Zo, wat heb je hier gedronken? Groes Bert. Of toch liever een kleintje? Ik schud mijzelf wel wat in. Goed. Ja! Hier staat ze voor Olly. Lily de Grote! Ja, Lily de Grote, ja. Ja, dat is mijn naam. Ja. De meeste mensen zien mij niet staan. Laat staan dat ze mij zien zitten. Hier huurde ik die mannen ook al. Ach, kijk nou, wat een klein vrouwke. Hé, maar mannen, jullie moet toch weten dat lengte helemaal niks wil zeggen, hè? Het gaat er een wachten met die lengte kunt, hè? Hé, dames, weten hoe je kunt zien dat een man een kleine het, hè? Aan het kinderstoelke achter op zijn fiets. Ja, ik heb op de leggere school gewoon niet altijd goed opgelet. Toen ze mij geleerd hebben wat gruien was, heb ik niet gehuurd dat dat in de lengte moest. Ik ben in de breedte gegruid, ja. Het zit hier en hier aan die kipfiletjes hier. En hier, met de love handles, hè. En aan de vod. Nou zitten ze hinger Lily's vod, hè. Ja. Ja, ik probeer wel wat gewicht te verliezen, maar dat valt niet met. Nee, want ik kan heel slecht tegen mijn verlies. Hoor ik bij de Weight Watchers, kende dat, de Weight Watchers? Met van die punten, kende dat? Die zaten vol. Moest ik wachten tot er iemand was afgevallen.
Nou zit ik erbij bij de weetwatchers, maar dat is ook niks voor mij. Ik heb nou de punt al op van april. 2026. Ja, het heeft hartstikke veel voordelen, Els Kleintien. Hartstikke veel. Maar ja, we moeten eerlijk zien. Het heeft ook wel nadelen. We kunnen nergens bij. Een hangtoffel, dat is bij ons een wangtoffel. En met het hoogwater in Limburg stond iedereen het water tot de enkels en bij ons meteen tot de lippen. En dat is bij mij altijd al zo geweest, altijd. Al mijn vriendinnen gingen op ponyrijden, op zo'n prachtige pony met prachtige manenzadel. En ik hobbelde er achteraan op een opgezadelde hond. En die eens op een Deense dog, nee, een poedel, met een deurgezakte rug. Iedereen zo'n prachtige cap en ik een deurgezaagde kokosnoot. Maar ik heb ze teruggepakt. Els. Ik kwam een heel mooi groot wit paard tegen. Ben ik opgeklommen, ben ik gaan zitten. Billen in het zadel, handen in de teugels, vuur in de stijgbeugels. Ik zit klaar. Begint dat beest mij toch te bokken. Van voor naar achter, van links naar rechts. Ik dacht dat mijn laatste uur geslagen hij. Wat was ik blij toen den draaimeulen stilgezet weer. Huurde mensen lachen en zeggen, oh wat een kleintje, och. Dan lach maar, want kleinigheidjes heerlen, die halden toch. Hoi, fijne avond nog, hoi. Ja, nee, echt. Lily mag blijven. Ja, voor mij ook. En ik denk een vrommes erbij is ook goed voor het evenwicht, hè? Hoezo, welk evenwicht dan? Tussen klinkdomheid en goede intelligentie, Louis. En wat is dan de intelligentie? Ja, of te hassen, of tu weet überhaupt niet dat ze niet has, hè? Oké. En nou geen ruzie maken. Nee, maar- Lief zien, tot straks. Ja. Hoi. Geweldig, wat? Geweldig. Alsof je ruzie maken, wat? Maar zich liep, dat lekt zich. Ja. En dan had nog wat geduurd, hè. We hadden juist nog even gefisternuld. Lei, zal ik dat eens even voor lezen, joh? Nee, ik ga juist geen geschreven, Paul. Ik lees het zelf even voor. Oké. Stadsvernieuwing. Mogen toch al dat breken. Moet alles echt kapot. Het is nog niet ganz veerdig. Of het ligt al op de voet. Oh, wacht even. Nee, ik ken ook een leuk rijmpje. Wacht, even nog. Wat zou u willen drinken? Waar had hier u zin in? Want er maar geen water is. Want dan poppen de enden erin. Ja, heb je daar maar eens mee. Hè? Stadsvernieuwing. Leegstand voor leegstand. Maar zonder te groeien. Ze vullen de leuken. En maken we een groeien. Bananenbroodje. Bananenbroodje. Daar had ik zin drin. Maar één ding vind ik stom. Ik grinse niet zo drin. Die oren bananen die zijn krom. Stadsvernieuwing. Bedenkt vuurs en afbreeks. Dit klein en simpel feit. Doe sloops met al dat breken. Die stadsidentiteit. Oh. Geweldig. Je vond het zelf geweldig? Ja. Nou, ik vond er niks aan.
Nee, hoor het maar bij zingen. Dat geeft er veel beter af. Nee, doe terug volle zaal. Dan kom doe met zingen dan. Dan kom, dan. Laat toe maar eens geduren. Wat muur het geweer en hoe ging het in? Al is er nog zo hel aan getrokken, het zult er niet in. Het is geprobeerd, met hou geen zin. Het zou even vet geweest zijn, het zult er niet in. Dat gloed maar gedaan, maar we had geen idee. Het gans van een ling is het vuur met het wit en ik groet het doorheen. 4 handels bemuid, weer de anger geluid. En toch is er altijd wel ergens weer mis de waar het verbruikt. Het is wel niet gevloerd, ja maar het hou was gevruid. Wat vuur het geweer en hoe ging het in? Alles er nog zo hel aan getrokken, het zult er niet in. Het is geprobeerd, maar het hou geen zin. Het zou even vet geweest zijn, het zult er niet in. Ze doen zo hun best, maar waarom lukt het niet? Wie gooide nog eens mijn motor met stoppen, ik ga wat me deed. We gieten eraan En dat deed ons leed. op die er met kappen blikt dus toch de inzichtse mogelijkheid. Het is goed geprobeerd, ja maar het geeft wie het geeft. Wat vuur het geweer en hoe ging het in? Al is er nog zo hel aan getrokken, het zult er niet in. Het is geprobeerd, met hou geen zin. Het zou even vet geweest zijn, het zult er niet in. Het zult er niet in. Het zult er niet in. Al is er nog zo hel aan getrokken, het zult er niet in. Oh, het zult er niet in. Oh, het zult er niet in. Het zou even vet geweest zijn, het zult er niet in. Oh, het zult er niet in. Het zult er niet in. Al is er nog zo hel aan getrokken, het zult er niet in. Wat worden we omjood? Maar ik denk dat voor de voet wel nog je erin zit. Ik denk dat we wel nog beter kennen. Ja? Ja, kijk dan. Het werd al richtig gezelliger. We moeten weer. Ja, daar liggen we wel op. Maar hij heeft er om veel meer te doen. Ja, maar Ja, ik vind het maar goed zo. ik had een idee. Du bist liever voel wie mij. Of ik denk terug. Wat was er voor idee daar? Ik ga een paar van die zeecontainer op de kop kunnen tikken voor hingende jacht. Toch niet van die martelkamers? Nee, dat zijn geen martelkamers. Dat moet ze angst zien. Dat zijn operatiekamers.
En die verhuur ik als Zuiderland. En de patiënten, die kennen dan hij in de recovery. Die kennen hij dan dagbehandeling all inclusive. Wie kunt ze erop? Brengt geld op. Ja, maar waarom met uitbreiding? Wat? Ik ga nog een advertentie gezet in de VIA. Voor wat? Ja, voor nieuw personeel. Luister, doe een nieuwe koffiemachine. Ik nieuw personeel. Ik ga een advertentie gezet voor een nieuwe eventmanager en een nieuwe gastvrouw. Een gastvrouw? Dat is modern. Oude bok. Een eventmanager? Wat gaat er zelf nog doen? Jongen, manslui. Had zich dan nogal slachtoffers gemeld? Ja. Wacht maar even af. Ik denk dat elk moment een nieuwe eventmanager en een gastvrouw binnen kunnen lopen. Ken ik dat nog? Ja, dat doe je wel eens. Je mag in de tas koffie zetten, alsjeblieft. Tuurlijk. Maar ik zou het fijn vinden, mensen er ook een Elsje erbij drinken, zo met volgend jaar te verdienen. Elsje. Dat kan ze mij best leren. Dan ga je het lekkers voor de dekkers. Ja, maar ik wou graag heen neervallen. Ja, dat dat zou wat allemaal komen. Eén keer in het zet over hij neven, wa? Dat kent de verdomde vroeger zien dat de spoedeisende hulp nog niet meer zitterd is voor hoes. Ja, dat zaten ze heen neervallen. Wat zal ik nu? Ik weet niet of Stoor enigszins het maar in de gaten had. Maar dan is hij niet meer welkom. Nee, du zit ons flink weer met het klinkt. De hele dag komen hij lui. Die komen van in Nerven. Ik bedoel, van de buren. En die zijn lastig heen. Dat hand van die... Daar werden we rammen als jek van. Dat is het. Ja, maar je snapt het niet. Je had aanloof. Kijk op die zijn allemaal bij mij geweest. En had hij aanloof. Wat had u voor een programma? Wat had u voor een programma? Een gangshoop. Ja. Zet ik maar eens even. Dan kan je dadelijk onze nieuwe eventmanager en de nieuwe gastvrouw verwelkomen. Nou, dat klinkt wichtig, moet ik zeggen. Goedenavond, hallo. Hey. Hey, Pieter. Goeiedag. Hey, Carlijn. Mijn ex. Wat doet die man? Secretaris. Aha. Pieter. Doe in de fot. Ja, zeker. Dat houden we natuurlijk nooit. Nee. Hey, en zo blij wie een kind dat ik hier eindelijk aan de slag kan met Sharon. Hè? Aha. Ik sta te razelen op de been. Ik ben zo gelukkig. Wat een carrière switch, ja. Van gastvrouw, assistente, in plaats van ex. Toch? Secretaresse. Ja. Maar goed, we waren dus Genève. Ja, daar waren we naartoe. Oh, gezellig hier. Nou, we waren bij de buren. Ja, en bij de buren, kijk wat die kennen, dat kennen we ook. Maar 75 keer beter. Dada, bingo. Juist ja, bingo. Hè, wat? Je gewoon bingo hellen. Wat? Pieter, ben je Limburgs hangen voor de kinderen? Nee. Bingo is een ganz ander spel. Kine, dat is voor oudlui. Daar vallen we even in slaap. Dat willen we niet. We willen met de tijd met, we moeten het hips. En daarvoor gaan we bingo doen. Weet je wat? Deel even het kaart toe. Het begint steeds boven ergens. Ja. En dicht hieronder. En doen we ook. En dan als we allemaal een kaart hebben, dan gaan we bingo spelen. Pak ik even de spullen. Is dat een leuk muziekgebied? Pak je een kaart af en deur. Een kaart af, pakken en deur. Pak een kaart af en deur. Zo, misschien gaan we dat even doen. Ja? Ja. Een kaart deur. Pak een kaart af. Kijk je kaart af en deur. Dan werd de kaart net. Dat zou goed leggen weer werk. Die kaart en deur. Hey ja, da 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 da. Kijk maar daar mee, hè? Ja, leuk dat je er bent. Kijk, alles. Hallo. Afpakken, deurtje. Niet lang kalm, 0 gewoon doorgeven. We moeten vanavond ook die rondje af hebben, hè? Nou, ondertussen werden de kaarten uitgedeeld. Zometeen kan ik het spel ook uitleggen. Dus het is niet heel moeilijk. Het is eigenlijk een kinderspel. Het is makkelijker als de postcode loterij, maar net zo vervelend. We kunnen maar een paar lui winnen. Is het gelukt, Louis? Nee, boven nog. Er moest nog een paar. Even een vraag. Heeft daar het personeel zelf ook mee? Doe mogen meedoen. Ja, doe mogen meedoen. Doet je ook met?
Komt zo meteen een kaart. Hast du nog kaarten? Wij een keertje, houd het keertje even in de log en wapper er even met. Hoe harder je wappert, hoe hoger de klap wordt. Oké, dan ga ik uitleggen hoe het spelletje werkt. Zoals je ziet is het geen kienkaart, maar een bingo-kaart. Dat betekent dat de kaart veerkantig is. En dat betekent ook dat de lijnen horizontaal, verticaal en diagonaal kunnen vallen. Alle ken je op dus. Nog een groot verschil met kine is dat we niet spelen voor koffie, thee en suiker of een gestrupte kanien. Nee, vandaag spelen we... Zit ze goed af hier aan? Ja? Heb je ook een potlood? Ja. Goed zo. Vandaag spelen we hier om de woes. En voor Enrique voor een fantastische prijs beschikbaar gesteld gekregen hier door Fonzarelli. Had hem gesponsord, hè? Ja. Uit eigen mond gespaard, dus dat had geen tranen gelaten. Maar Sharon, wat kunnen jullie winnen voor Enrique? Een bifiewurstje. Ja, niet zomaar één, maar een bifiewurstje. Wat gebeurt gaat op de... Geest ze nu nog ruilen? Wat is? Geest ze nu nog ruilen? Wat ben je dit dan? Ja. Nou, die kaart, die was niet snappen. Nou, ja. Ja, dat is ook niet een getal. De kritiek kiezen van mij de veer. Nou, die wordt geruild op de eerste rie, prima. Zijn we allemaal klaar om te spelen? Het is zondig, ik weet het is zondig, maar het is ook minder zondig, hè. Ik heb echt nodig. Wie heller hier geluid maakt, wie beter virus vullen over de levenskeuzes die we voor u gemaakt hebben. Dus heb je zin om te spelen? Goed zo, dan gaan we beginnen. Sharon, laat de meulen draaien, laat de bul maar rammelen. We gaan beginnen. Voor een Rieke, horizontaal, verticaal of diagonaal. Het eerste nummer, dankjewel. 36. 36, nummer 36. Heb ze hem op elkaar 19. strijpen, maar... Oh, dat gaat maar snel. Ja. 19 is de volgende. 19. 19. 32. 32. Nummer 32. 43. 43, 43. 43. 22. 2 keer 11, 22. 46. 46. Je bent wat te snel, gewoon kind vanmorgen alles teruglezen op teletext. 31. 31, nummer 31. We spelen nog steeds voor Enrique, horizontaal, diagonaal of verticaal. Het volgende nummer is 11. 28. 28. 28. En wanneer je Rubino bingo hebt, of de Hubs bingo, stank op, Rob bingo. En ik kom nog toe. Ze willen niet. De bul? Nee, de bul. Oh. 15. 15, nummer 15. En dan kan maar innen winnen natuurlijk, hè. Dus de 50. eerste is nummer 50. 5-0. 50. 49. 49. 67. 67. Wordt het wel spannend. Moet één nog één nummer. 20. 20. 40. Nee. Bingo! Ja, die mevrouw. Nee. Nou, nee. Doe hem lief zitten. Daar hebben we één bingo. Ja, zie stong eerst op. Zie stong eerst op. Ik ga niet naartoe. Nee, wacht even. Ik kom even nog toe. Hallo. Wat is er naam? Esther. Esther. Zeg hallo Esther. Hallo Esther. Esther, komt ze vandaan? Heerlijk. Uit Heerlen. En gans hier naar de cultuurhoezen komen voor hingen naar het spot. Jazeker. De eerste keer? Nee. Natuurlijk niet. Volgend jaar nog eens? Jazeker. Misschien. En we gaan kijken of de bingo klopt. En als dat klopt, dan heb je hier een prachtige prijs gewonnen. En wat hebben we voor nummertjes? We hebben 40, 20, 36, 46 en 67. Dat is een correcte bingo! Ja, en je zit nog niet vegetarisch, hè? Gisteren over een vegetarische winnares. We gaan door. We gaan nu spelen voor de X. Dat is het moeilijkste van vanavond. De X, 2 diagonale lijnen die elkaar kruisen in het midden. Dus van de ene hoek naar de andere hoek. En denk eraan, in het midden staat het Fort Bingo logo. Dat telt ook met. Hè? Dan mogen we gewoon wegstrepen. Sharon, bent u er klaar voor? Jazeker. Zit je er allemaal klaar voor? Wilt u de prijs nog weten? We gaan eens even kijken wat we kunnen winnen. Want het is speciaal. We hebben een hele moeilijke prijs. Maar er hoort een hele grote prijs bij. Ja. De prijs werd immer groter. Een kookhoes van Slechter Bontekou. Daar hoe de maffia de perscup holt. Mocht ik beloven. We hebben ook woers Ja, in dat het mag assortiment. En dat deed Sharon even zien. Kijk eens wie ze dat deed. Oh. Ziek. Zo Nou, dan gaan we voor een kruis, voor een X, 2 diagonale lijnen. Het eerste getal is... 5. Nummer 5. 56. 56? Ja.
Oh, 80 is wel heel snel. Nummer 8. 33. 33. 41. 41, het wil naar huis volgens mij. 41. Hallo, hast du es op de oor Nee, gekeken? doe maar. Ik ga door. Hoe zijn we gebleven? 41. 61. 61. 64. 64. Opperste 70. concentratie. 70. Het is over Kreuz, is het? Over Kreuz. Gaan we naar de dweersligger? Ja. 33. 33. 33. Dat wordt spannend nu, hè? Ja, ga maar door. Ja, ik gewoon door. 48. 48. Wat zegt ze? 48. Kom, kijk weer of het goed gaat. Is er over Kreuz waar? En dat meldt ze zelf niet. De Belgische telt met. Oh, ja. ja. Net, hier moet nog maar 1 nummer. Ja, nog 1 zeg ik, ja. Dat was een zoeknummertje. Ja, het gaat goed. Doe de volgende maar. Gaat het goed? 52. 52. Dat kunt. De man niet. 4. 4. 13. 13, nummer 13. Oh, we hebben een bingo hier weer aan. Ja, die vrouw heeft gewoon bingo. Ik heb Wat niks- hadden een bingo? Ja, kijk. Dat is mijn kaart. Heb je die vrouw die kaart gegeven? Die had ze me afgenomen. Nee. Heb je de meneer die kaart afgenomen? Wat geruild. Je had geruild. Hoe noemt ze dat ruilen? Ik noem dat intimidatie. Mevrouw, wie is hier? Wat? Wat is haar naam? Riet. Riet. Zeg hallo Riet. Hallo Riet. Ja, Riet, waar kom je vandaan? Heerlijk. Uit Heerlen. Ja, Riet, je zit nu in de stakmedinnen van Kerkroo. En Ja. ik weet Riet. even nog niet zeker. Wij denken dat de woers hier heller nodig heeft. Wij denken hier dat de woers heller nodig heeft. Riet of Louis? Riet. Ik denk ook Riet. Ik gewoon- Dus ik denk dat het Riet langer terug staat. Dat is een korkwoers, geen druigwoers. Ik ga even kijken of de bingo klopt. 13, 8, 64, 41. Ja, 7, 3, 7. Het klopt, Riet. Een korkwoers heb je gewonnen. Kijk eens. Gefeliciteerd. Een applaus voor Riet. Mingoers. Ik zeg dat maar eens. Mingoers. Riet. Hoe is die in Ik kaart? geloof dat het is maat. Rustig maar, Louis. Oké, we gaan weer met de laatste prijs, de hoofdprijs van vanavond, de volle kaart. Wij als eerste de ganse kaart vol had, die gaat naar huis met de volgende prijs. En wat is de prijs, Sharon? Een heerlijke worst van Bello. Oetje. Ja, dat komt toch wel lichter in de buurt van de terugwoers. Een worst van Bello uit de kelder van de Leyen mag een beetje muf ruiken, maar als het velke eraf is, ruikt ze daar en breust ze daar niks meer van. Niet te gaan lekken, hè? Dat kan niet. We gaan door. Sharon, ben je er klaar voor? Ja, zeker. Zit je er klaar voor? Ik ben er klaar met de koffer. Neem maar op. Dan gaan we 62. 62. Oh, wacht even. Wordt toch een fout. Nummer 1. 1. Nummer 1. 37. 37. 9. Nummer 9. 56. 56. Mijn god, wat doet dat lang. 38. 38. Dan ga je dat wel ringen. 35. 35. 30. 30. Ik kan van Jack Bul meer. 57. Ja, 72. 72. Nee, maar het is hier nog maar niet. 72. 12. Ja, daar zit een strategie in, hè. 75. 75. 3. 3. Wacht, ik pak even een andere arm. Dat is wel het snelste ding. 25. 25. Ja, dat ken 53. 53. Oh, Jezus Christus. Misschien ik het voor de volgende 23. patch rond door die 23. apparaat. 60. 60. Pak nog eens wat ze dan op zijn likken. 71. 71. Had nog treipel. Wat is snel, jongen, maar dat is spannend. 68. Ik ga er even met, hè, want Ja, anders... dat weet niks. Wat kijk nou. 26. Laat ze rollen. Oh,
Wij komt er in de buurt, hij moet nog 1 of 2 nummers. Hang maar staan. 63. Dit is heerlijk. 63. Dit is heerlijk, Jan Dyscalculie. 48. Jan tijdsverlenging. Hebben we misschien een verzoeknummertje? 10. 10. Wie niet ergens is gezien, nummer 10. De laatste. En dan had ik met de oer zelf. De eerste die erop zit met een correcte bingo, dat heet hem. Ja, is het spannend? Is het spannend hoor? Bingo zeker vandaag. Bingo! Doe joh. Lekker op tijd. God, dat door de FM. Nee, het ging sneller. Het ging sneller als de trein. En wie is hier? Adele. Adele. Hallo Adele. Hallo Adele. En Adele, is het de eerste keer bingo? Ja. Bingo maakt. Oh. En wat vond ze ervan? Ik heb al met me. Echt hè? Moet het vaker doen. Ik ga even kijken of het klopt. Als het klopt, best vegetarisch of is het wel gewoon woord? Oh, kijk eens. zonder te bieten. Met een zonneval. En even kijken. 49, 4, 11, 60, 75, 9, 63, 37, 43, 48, 3, 62, 28, 52, 19, 6, 71, 38, 40, 32, 26, 72, 77. En het is een correcte bingo. Een applaus voor Adele. Ja. De woers komt naar je toe. Kijk eens. Nou, lekker smaken. Gefeliciteerd. Een applaus voor alle bingo-spelers, maar ook een applaus voor mijn assistente Sharon. En ik mag wel even zeggen, ik ben blij dat hier ze allemaal op een rie had. Wel op een rie. Van spelken spelen weer ze blij, jong, dan zit ze goed bij mij. Heb zo ze dan nog op een rie, dan heb ik het voor dich. Het is niet al te moeilijk, de dokter gaat verweer. Verlaten de meulen draaien, alleen voor het plezier. Ik wil toch het te winnen, ik kreeg ze het cadeau. Streep de nummertjes maar af en roep duidelijk bingo! En heb ze dan ook geen prijs, het gaat hier om de show. Zit back, relax en speel met ons. Bingo, ja! We spelen voor een rieke, voor een gruts of volle kaart. Op cijfers of muziek, het geeft een volle vaart. Het is niet al te moeilijk, let op toch over weer. Het leert de meulen draaien, alleen voor die plezier. Ik wil toch het te winnen, ik kreeg ze het cadeau. Streep de nummertjes maar af en roep duidelijk bingo! En heb ze dan nog geen prijs, het gaat hier om de show. Sit back, relax en speel met mij. Bingo! Sit back, relax en speel met mij. Bingo! Dankjewel. Oh, ik moet hier even voorbij komen. En een grote vraag, het is nu even pauze, kindje gaat gaan drinken. En let erop, hoe meer dat je drinkt, hoe beter dat verder uit gaan zijn. Je mag de potluid daar inleveren als je de zaal verlaat. En dan kunnen we die morgen weer gebroken, even sliepen voor die straks allemaal pauze. Geweldig. Geweldig. Kijk, zo wil ik dat je uur was. Had toch je geleerd, hoor. Niet, ik stond naar de film. Zeg maar even, met de voet had je het geleerd, of niet? Wordt je moeilijk in de voet? Ja. Alleen, weet je, dat kimmen. Ja, we zagen een keer gewoon kimmen was. Dat bingo. Dat was een beetje rommelig, vond je niet? Oh, ja, had ik een woers gewonnen, dat zal wel. Ja. En het schutje is vrouwen nog maar in de bal en dan zaten nee, de gouden kim. Ja. Maar wel waarde is dat die woers kunt. Ja. En dan moet ze onder aardigheid hezen. Ja, geweldig. Top. Trouwens, zie mevrouw, met dat klingmuurtje wel leuk. Wat was dat?
Wauw, dat klinkmuurtje ook door. Het riet ja van ons zo, geweldig. Ja, maar Jot, die woesten, die zullen wel Jot binnenkomen. Maar het gaat erom, waar, jongens en meisjes, dat we als kerkroer toch een beetje die voet aan het loven aan krijgen. Het wordt tote hozen, maar. Het zoals er in het begin, dat wordt tote hozen, wordt niks los. Nu, het begint langzaam maar een beetje te leven. Dat is het schöne eraan. Ja, leven in de brouwerij. Ja, dat laat u, hoor. Zullen we even een knie zoeken, maar samen. Nee, ja, zie je. Wenn er van kerk komt, dan moet er laag heen, maar. Bis je de humor erin houden. Nee, maar dat is bij de foto. En die wingbullen, die had me al geappt. Potverdorie, zaten ze geweldig door. Dadig. Maar die komen pas deze. Dus wenn die deze gezien had, wat die er van je maat hadden, dat is de hulle los. Maar jongen, amuseer maar ik hoop dat ze nog weer junt ontwikkelen in de voet. Maak je kans er wat met de voet. Tjedig junt. De kracht van ons Heere, wij duks onderschat. Ze zeken ons af en ze maken ons zwart. Met wit beeld huren dem zagen vier hu. Het schönste van Heere zit toch in de lu. Heere mi, hemet mijn stad. Domo mijn vriend sind, ja, dol ik mi had. Ik hang eider tijd van mijn leven gehad. Hele blied mijn stad. Wat anderen nog kriegen, hand vier al gehad. De gruiping van Heerlen, van dorpje bestad. Al is ons de rijkdom al lang afgepakt. Dat had ons alleen nog maar sterker gemak. Heerlen, mijn hemet, mijn stad. Door mijn vriend sind, ja, door ik mij had. Ik had heilig tijd van mijn leven gehad. Hele blied mijn stad. Vier magen verschillen, dat hield ons bijeen. Met fresco's en murals, met kerk en moskee. Het is bouwen wonder dat vier ons verstond. En al wat nog grauw is, dat maken vier bont. Heerlijk, mijn hemet, mijn stad. Door mijn vriend sind, ja, door ik mij had. Ik had heilig tijd van mijn leven gehad. Hele blied mijn stad.
Ja, Paul de Leeuw, die had terecht. We moeten weer hem groeit op ons leeftijd helen, zie je. Wat? Toch, ik bedoel, al hand van hem maar een hospitaal helen. Oh, mijn god, nou, doe toch niet zo'n kal. Ik ga niet al naar een andere kool. Oh, weer. Het wordt vruchtig, hè, naar de bingo, voor dich. Ach, Joop. Boah, wat kennen die jullie in de zoeven, kerel. Boah, ik ga in een kater. Was ze de kater? Hé, wenn het lastig is, hè, kan ze naar het asiel brengen. Oh, alsjeblieft, nou, Joop. Zeg je dit zo bij de hang. Hé, maar Louis, luister eens. Vier hand toch eerlijk al zoveel samen metgebakken, wa? Weet ze dat? Ja. En wij hadden samen een bovenop krijgen. Ja. Ik ga je eerlijk gebied samen een sociaal werker. Du zou eerlijk kunnen zeggen dat ik missionaris word. Ja. Eerlijk. Dat ik in overdrachtelijke zin, als het ware, zilverpapier aan je spaart voor de winkeltje aan de overzien. Ja, gelijk. Maar ja, dat blijkt al jouw Mission Impossible in eerlijk. Ja, gelijk, echt hoor. We was een arme horst, wa? Ohne mich, zo lang ergens op water en brood, hingen de tralies. Oh. Maar wat is wel een miljoen verdrag? Ja. Weet je, ik verlieg ons samen wel eens met de rief en langjurig huwelijk. Jullie weten niet wie dat is, dan moet ze me vertellen. Ja, dan kunt ze heen van die werk, de deur gaat open, de jas werd ik aangenomen, die werd geduid, geputst, de vrijdagswerk. Ja, jawel. Dat ken ik wel. Maar ja, dan wist ik dat in de verkeerde deur stond. Dit kan zich allemaal lachen, hoor. Nee, maar serieus, weet je, dat vier al, nou toch, dat vier al astronautisch lang bezig. Wat? Astronautisch Wat lang. is toch pleut. Astrologisch. Nee, lang bezig. Weet je moeilijk, ik heb wel je boek astrologisch. Zit je nu weer aan het eindelen? Ja, maar Niks, vier moeten vier. Wat? Hier neven. Verzoon het niet meer van neven aan. Oké, hier in de Vod, het epicentrum van de Heilige Striemoe. Ja, juist. En de rest kan ons frikken. Borst, verroes, auf geht's. Wat? Ja, maar moet ik eens zeggen, had hier al carnaval of zo? Of, Nee, het is februari. Ja, daarom. En daarvoor organiseren we hier in de Vod het Oktoberfest 2025. Ja. Toch niet van de Duitse kroon, hoor. Nou. Dat moest toch even zeggen, du halve Pruis. Ho. En ik kom in december met baard en muts. Niks ervan. Een richting Oktoberfest, dat werd het. Ja, hier in de Vod. Ja. Maar luister, denk je dat er toch nog luien afkomen tegenwoordig? Ik denk dat er toch nog luien op afkomen. Ja. Hier, de lui zijn er toch al. Oh, frek. Ja. Oh, maar dan moeten we wel heel snel onszelf en de Vod gaan verseren. Ja, nou, hang uit de mouwen dan. Toch, kom, paplei ook met helpen. De krempel staat hier. In 5 minuten van Helen naar Beieren, dat kennen we wel, hè. Van de Vod naar het Hoofdbrouwhuis. Hoofdbrouwhuis, brui zal ze bedoelen. Is er een brui, hé? Ja, brui is het, hè, hoor. Maar chaos zal ze bedoelen. Ja, dat ook nog. Maar wel met Frank zo te zien. Met Frank. Dat weer schön. En Frank zal er altijd blijven. En by the way, het is astronomisch. Astronomisch. Astronautisch. Astronomisch. Ja, nu is dat niet meer. Dat blijft het ook. Astronom. Wat is het? Oh, wacht. Het is vrijdagavond, de café zit vol. De werkweek moet even bezinken. O stamkrook zo warm als een hol. Om dich lekker een pilsje te drinken. Met ons vaste kliek zit veer aan de tap. Daar weet veer hoe zomer te vingen. Daar vul voor ons riek, daar lach veer ons slap. En diep in de nacht zullen zingen. Ons vriendschap zal blijven. Nee, die gaat niet kapot. Ons vriendschap zal blijven. Al gij al op de Vod. Tot de veugeltjes fluiten. Houd de veer in het ei. Ons
vriendschap zal blijven. Nee, me kriet ons niet klein. De laatste roddels die werden gedeeld. Ze klinken wie sterke verhalen. Wie al in de turp reilt en zeilt, zit een klein beetje waarheid verscholen. De tapclub gestaag, de glazen zijn vol en langzaam verdwijnen de zorgen. En midden de slag betaal voor de tol, de man met den hamer kunt burgen. Ons vriendschap zal blijven, nee die kind niet kapot. Ons vriendschap zal blijven, al gij al op de vod. Tot de vogeltjes fluiten, al te verie met ei. Ons vriendschap zal blijven, hey me kriet ons niet klein. Maar dat wordt vroeger, dat is nu voorbij. Al bleef het verlangen ons lokken, een deel van de groep is nog hier. Maar de rest is uit Limburg vertrokken. En zo aan nu en dan kriebelt het bloed. En treffen weer ons nog eens even. Doch genieten veel van, dat voelt toch zo goed. Als die je van vroeger herleven. Ons vriendschap zal blijven, nee die kind niet kapot. Ons vriendschap zal blijven, al gij al op de vod. Tot de vogeltjes fluiten, al te verie met ei. Ons vriendschap zal blijven, nee me kriet ons niet klein. Geweldig, hè, jongens. Wat is los? Zijn we al fertig of kan ik helpen? Of Ja, zo? steek de ogens, de hang uit de mouwen, ja. Ja. Oh, en verkleidig. Zet tegen een hoed op. Ja, hier, zet tegen een hoed op. En een hoed op? Ja. Moet ik me verkleden? Ja. En dan steekt hem ik. Jong, daar steekt nog een peertsgeschier, dat is toch goed? Trouwens, kameraad. De onzin, die had stoer gebroken. Ja, Ja. Met die future-proof masterplan. Met extra injectie voor de pleinen. Ja. Of voelt ze soms zagen dat ze zich wegens succes aan het voet gejaagd in Kerkrot? Oh jongen, snap het ja niet. Kijk, binnen een paar maanden Put stuurt mij de vis. Wat? Ja, Put stuurt de vis. Luister. Ja, nu zal de vriendschap kan toch bestaan blijven. Voorlopig werk ik me eigenlijk maar kapot. Of had de heren stadsdichter nog een aan te merken? Nee, verand even uw verlag, Ja, dat zal wel. maar verand even niks en dan kan maar beter zwiegen. Wa. Ja, dat is het slecht. Kent ze die vuurbeeld aannemen? Arno, wat? Zwiegen, dat is als het ware het nieuwe moelen. Zwiegen. Ah ja. Kijk, kallen is niet slim. Kijk, wenn het kallen maar beter is, als we het zwiegen uit geweer zou zien. Wat een hekke filosoof. Dan zal ik nog een. Luister, let op hè. Een ruimteschip met alleen maar vrouwlui erin. Ja. Is dat onbemand? Ja. Dat weet je niet. Ja, dat weet ik wel net. Ja, je weet het niet. Je weet het niet. Kijk. Weet je dit hoor? Nee. Jongen. Kunnen we nu eens eindelijk ophuren met de stomme kaal? Voor zijn je in een bocht geworpen om te versieren, dus veilig. Kom, Oktoberfest. Dames en heren, vol trots presenteer ik u onze eigen festbaster Pieter met zijn charmant Sharon. Goeiedag, ja. Herzlich willkommen in het Oktoberfest. Wir maken een fest.
Sind ihr fertig für die Stimmung? Ha, fertig, fertig? Was sage ich? Nein. 41, los mit die Ziege! Hauen wir auf die Pauke, ja, wir wachen nur bis morgen früh. So ein Tag so schön wie heute ist für uns die beste Medizin. Komm, gib mir deine Hand, denn heute feiern wir. Wir sind so froh gelaunt und haben einen Grund dafür. Es wird Rabatz gemacht, so lange bis die ganze Bude knackt. Und wenn die anderen zur Arbeit gehen, sagen wir Gute Nacht. Es wird Rabatz gemacht, so lange bis die ganze Bude knackt. Und wenn die anderen zur Arbeit gehen, sagen wir Gute Nacht. Bier her, oder ich fall um, okay. Bier her, oder ich fall um. Soll das Bier im Keller liegen und nicht hier die Ohnmacht kriegen? Bier her, oder ich fall um. In München steht ein Hofbrauhaus. Ja! Da läuft so manches Festchen aus. Da hat schon mancher braver Mann gezeigt, was er so vertragen kann. Schon früh am Morgen fing er an und spät am Abend kam er heraus. So schön ist's im Hofbräuhaus. Wenn das Wasser im Rhein goldener Wein wär, ja, dann möcht ich so gern ein Fischlein sein. Ei, wie konnte ich da saufen, brauchte keine Wein zu kaufen, denn das Fass vom Vater rein wird niemals leer. So ein Tag, so wunderschön wie heute, so ein Tag, der dürfte nie vergehen. So ein Tag, auf den ich mich so freute. Und wer weiß, wann wir uns wiedersehen. Ach, wie bald entschwinden schöne Stunden und die Tage im Wind verweht. So ein Tag, so wunderschön wie heute, so ein Tag, der dürfte nie vergehen. Es gibt kein Bier auf Hawaii, es gibt kein Bier. Drum fahr ich nicht nach Hawaii, drum bleib ich hier.
geht der Durst nicht weg. Immer sitzen sein, Liebling, das kannst du nicht. Aber das Leben wird dir noch geben, was es mit 17 dir verspricht. Einmal da wirst du 70 sein, dann bin ich noch bei dir. Denn du wirst immer geliebt von mir. Welt, weil ohne Liebe alles fehlt. Rosamunde, schenk mir dein Herz und sag ja. Erst die Mama, Rosamunde, glaub mir auch, ich bin dir treu, denn zur Stunde Rosamunde ist mein Herz gerade noch frei. Ein Prosit, der Gewöhnlichkeit. Jo, wat een feest, hè? Ja. Weet je? Wat, hè? Het werd echt, ja. De vod die gruit en bluit. Ja, echt. En we zijn nog niet fertig. Wat, we zijn nog niet fertig? Wat veel van een noedel, hè? Hoe loos toch eens? Ja. Wat is kapot? We gaan dat lukt toch toch? We gaan een talkshow doen. Ja? Talkshow? Een hondenshow? Nee, talkshow. Dus met kippen. Oh, talkshow. Wat is dat, een talkshow? Ik denk, dan moet ik dan poeder nog keuren. Weet je wat? Ruim de Oktoberfest, kom even op. Zijn een paar dus gereed? Kunnen we vandaag beginnen? Is goed, dun van. Nou, handen op.
Heel goed, dit is het. Ja, ik heb het bedacht. Ik wil aan de tafel, wil ik er Arno hebben? Arno, ja? Aan de dus. Paul. Huh? Ook aan de dus. Carlijn. En de Louis. Hè, wat? Ja, aan de tafel. Het is toch zo. Oh. Toch zo. Oh, verkeuter. Sharon, doe deze de regie en zo zit de Louis klatsen. Ja. En nou, dan is het nu tijd voor uw nu favoriete talkshow. Ik mag u presenteren Vuur de Vod. Vuur de vod, vuur de vod. In de vod, hou hier alles vuur de vod. Vuur de vod, vuur de vod. In de vod, hou hier alles vuur de vod. En dan nu een aandacht voor de gastheer van vanavond. Een combinatie tussen Jeroen Pauw, Renze Klamer, Eva Jinek en Johan Derksen. De enige echte Frits Speld. Vuur de vod, vuur de vod. In de vod, hou hier alles vuur de vod. Frits Speld, Frits Speld, Frits Speld. Ja. Goedenavond samen. Chic dat er alle nu bij zit bij onze talkshow Vuur de Vod 2025. En dat werd net voor de Vod gehouden. Maar wanneer eenmaal de Vod in zou gaan, dan gaat dat ook veranderen. Want voor hand hij de drijwees, de waarheid, zit wakker. En hij is warmde. De drijwees van de VDV, zal ik maar zeggen. Mijn god, lieve Frits, wat bist du die bij je in het razelen? Mijn god, wat een letter allemaal, wa? Zou we het dan niet toch kunnen gaan over corrupte wethouderen? Wa? En kloemele ideeën en een kloterij? Dat zijn dan de drie kaasverhelen. Of willen we liever je muur niet houden? Doet van op zijn kerkruid. Doet voor jod, je weun, je muurlijk. De drie jees van kerkruid. Ja, maar zo. Hast du goed gedaan. Ja, maar klaar. Jonge Frank, zo voor om te beginnen eens even afspreken dat ik de vragen stel en dat zoek het zelfs met echt het vraag. Is dat duidelijk? Ja. Dan eens even kijken wat ik het zit allemaal al deed, ben de rest van alles te doen, dat merk ik al direct, maar eens kijken wat ze me aan een dus gekroond hadden. Ik ga zien dat een gesjeesde wethouder daar dek is uit Kerkroor. Dan had ik geen uitgebluste activiste, Carlijn Munsterman. Ja. Dan hij de gemankeerde Wiet, Louis Dingeskerkes. En dan ook nog Paul Munsterman, de mislukte stadsdichter. Familie? Ja, Frits, daar kun ik gewoon niks aan doen. Oké. Nou, laten we maar eens beginnen dan. Dekkers, had ik het nu goed begrepen dat ze zich in Kerkroor aan het voet gejaagd en dat ze ons kunt vertellen wie vier het moeten doen? Kijk, Frits. Wanneer ik goed geïnformeerd ben, bist du een jong van de Bekker. Ja, fijn. Dingenpap had veel eier gebruikt. In de deeg voor de vlaam te maken en de broodjes en snap ze? En eier, die schreef ze met A-I-E-R. Eier. En E-I is gewoon A1. Snap je? A-I. En dan had ze met uw heerlijksplaat, u kalt voor ei. Wat is er ei? Is met E-I. Omdat de A voor iedereen het alfabet is wie de E, is I voor het beste wie ei. Ja, maar wat een onzin, Arno. De giert zich uit als wethouder, ex-wethouder van de pleien. Alsof ze in Kerkroor 26 pleien hadden. Dan gaan ze maar in een plei, want dan zagen we plei tegen, dat is de maat van nog. Waar de Joep steekt en alles. Jongen, en dan kun je een beetje een dikke doen. Ja, ik ga niet meer. Ja, vind ik ook. Ik stop me geen jenne dikke. Ik bedoel,
Nou, denk er maar even over na. Nee, maar kijk, onze maat is geen plei. Nee? Nee. Kijk, daar had ze net wat zo. Het is gewoon een maat. Ja. Snap je? Er gebeurt alles op. Ik snap er helemaal niks van. Ik gewoon eens maar even toch met is het zo verhellen niet meer kalijn verkeerd. Ik gewoon eens even met het kalijn. Dat klopt, dat stoe hij die jongen een beetje aan het verstand begint te peuteren dat het 21e eeuw begonnen is. Absoluut, Frits. Ja, en dat probeer ik al jaren. Ja. Dus ik ga me gedacht, ik pak het wat ons allen nu verbroedert. Hè, dat ik alles gaat korter bij je komen. Dus ik hou me gedacht, melk. Er zijn voor allen nu goed met geworden. Waar? Met de koumelk en met de moedermelk. En Moedermelk. Ja. Zeg het zijn man, had ik ze gehad. Gefeliciteerd. Ja. En ze hebben tegenwoordig allerlei organische alternatieven voor melk. Want in melk zitten allerlei hormonen. En dan had ik het ook nog net gehad over de formule, de roodzooi. Maar de man die doet, ze hebben echte melk, amandelmelk, havermelk, sojamelk. Allerlei zo goed en biologisch. Maar dat is allemaal te modern en te neumodisch. Maar doe denk wel dat ze dat met de slukske havermelk opgelost krijgt. Ja, Frits, ik hoop dat het met havermelk opgelost kan worden. Want ja, ik weet niet of je weet wie lang het duurde om een amandel te melken. Ja, ook fijn. Doe dan, Louis, kent zoals eens voor Duitse wie dat zit met de koffiemachine en de vrachtwagen en dat de machine er van af is gevallen en zo is dat allemaal zuivere koffie. Boenen. Boenen. Ik vroeg het aan hem, hè? Ja, sorry meneer Pelt. Boenen. Boenen. Ja, witte boenen, groene boenen. Boenen, kijk, boenen, het moet zich lonen. Boontje komt om zijn loontje. Wat? Ja, als hij een beetje de wonderbonen volhouden. Ja, en is de boen nu rechts gebrand of is ze links gebrand? Geen actieve herinnering meer aan. Nou ja, totaal onbegrijpelijk, maar misschien dan dat het gaat duidelijker werd wanneer ik dich vroeg naar die zeecontainers die ze in de gaat wil zetten. Hey. Mollerij en discriminatie. En dat ziet hij immer maar over de zeecontainer. En dan steekt ze daar met zijn A-container best of B-container. Dan weet niet of je kan. Alleen maar zeecontainer door. Ik vind dat je een letter en een container verdient. Het werd immer erger. Misschien met dat ik goed tegenverstandig woord kan krijgen, Paul Munsterman. Logisch. Wie doe het die kumpel, de keulaarts, die wil stadsdichter werden. Hey. Zo lastig kan dat toch niet zien? Nou ja, gezien ons succes op het LVK, of zou ze zeggen dat makkelijker wordt. Maar ik zal je vertellen, wat die op een hoop breuzelen was, dat klopt allemaal niet. Dat is maar in de plei, voor het Roodhuis, hele is in de plei. Is dat plei? Daar hadden ze gegraven. Nee. Gegraven, serieus, met archeologen. Nee. En weet je wat ze gevonden hadden? Nee. Een pot. Een wc-pot? En een pot. Maar, laat me goed kallen. Een pot. Weet je wat erop stond? Nee. Vlagges. Wat zagen die archeologen? Dat is de oudste Romein, maar dat woest ze heel hard rondgelopen. Wat? In gans Nederland. En gans hele vuur op. Haha, vlagges. De Romein. Weet je wat oorspronkelijk erop stond? Nee. Flaten. Ze worden het sheethoes van de termen gek. Huur op. Het beliep een goed stuk kul wat er me geeft. Nee, dat is echt waar. Ik heb het toch zelf gezien. De Luhand heeft betaald voor zo'n keertje en dan zit er zo'n onzin op het hangen. Ja, maar het gebeurde helemaal de drieëns maar eromheen, maar is dat nu een op het criminele pad te gaan? Dat werd Bist op het criminele pad. Wanneer ik nu een gouden troon gevangen hou, daar worden nog geen angst geweest. Niks, wat vingen we? Een pot met flaten erop. Jongens, ik kan er niks aan doen. Met kuttelen erin? In het midden. Nog van de Romeinen? Nee, die had geschiet in een kerk. Dat huurt toch erop. Nou ja, slap maar voor zo'n onzin. En dan vuur het Roodhuis. Ja. Ik had het idee dat hij een onderkuttel ingetrokken werd. Ja. Het is allemaal, er is geen touw aan vast te knopen wat hij allemaal gebreuzeld werd. Maar misschien kan er me eens vertellen wat ik nu werkelijk op de lever ligt.
Frits, eigenlijk zijn we allen een beetje bang dat ons leefje de vod moet touwmaken. Ja, daar word ik ook het meeste bang voor. Doe Kijk, maar dat je niet passeren. Oh, wat dat je niet passeren? Wie is dat met die mieter van je van mij? Doe als ik dat maar. Als ik niet meer dan. En je gaat het. Kijk maar niet. Ik weet niet wat de zag, maar hoor je het. Jong, die is er komen zwamen voor niets. Ja, echt, joh. Het hoeft niet. Wat? Kijk, ik ga een nerven de weertje je maat. Die had ik extra je maat hoor. Die had ik extra opgericht. Dat was leeg geen nerven. Of zullen dat voor jezen? Ja, wat had ze door dan aan verdiend? Wat niet? Wat had ze er met gespeculeerd? Wat had ze door voor krakers en gezegd? Ik pak niks tegen de krakers. Die moet ook een dak boven de kop hangen. Jongen, het geeft nou alles hier op, hè. Arno, vertel. Ja, eindelijk. Kijk, ik ben een beetje king aan hoes, zelfs als kerkgrootje. Maar ik zorgde voor het kapot, joh. Ja, ik zorgde voor het kapot, joh. Dus, ja, zeker. Wij trainen nu snuits komen voor het kapot. En toen dacht ik, toen moet ze rijden. Dan moet ze het zoals ze zien als kerkgrootje, zeker als wethouder van pleinen. Maar op het Wilhelminaplein, wat toch voor leven in zou kunnen zitten. En toen had ik geen nerven van wiertje af, had ik je opgemaakt. Je weet een vergunning en ik had je verf, de onkosten gehad. En dan had ik lu lossen komen, een beetje lossen zien wie het kind. Toch, die twee van Hulsberg, toch, die geleerden, die waren bij mij. Ik had ze rumgeschikt, dat klinkt toch, met de halve meter. Kind hebben bij mij. En dan had ik een rumgeschikt. Ja, je wil hem heen, je kabouter maar te maken. Jazeker. Dit is een pop-up weerschap. Hé, never. Een pop-up weerschap. Du bist pop-up. Dit is alleen maar wat hij zegt. Jazeker, Samo. Dat kan toch alleen maar een kerkgrootje bedenken? Ja, zeker. Kom op. Wat? Dat handvragen had dat een beetje toch ook gezegd? Waarom zo ingewikkeld? En een mummie is ingewikkeld. Ja, maar ja, laten we het ophuren met die meersen. Kijk, er zit er voor dat hij nu jet los is in de tempel. Of niet? Wist du dat ik de hele tijd gedacht had dat hij de maffia-hinger zoos? De maffia? Ja, Maffia? Ja, du kennst den wel. Heerlijk. Van die betonblok die ze vol neerzetten. Met die rare ideeën van een zwembad dat dan met cement vol Jazeker, in de In ons kerk. leefstad, heerlijk. Genau door wordt het verwaard, joh. Kijk. Laten we maar eens even ermee lachen. Dit is je vaste loven. Vaste loven. Volgens mij zit er ook de maffia-hinger. Nou, dan mag ik toch hopen. De vaste lovensmafia. Mijn leven, god, ik ben voet, hé. Maar. Regelen een rieke prins en nog een adjudant. De Elverhoort van de Verijn is onze beste klant. Je zal een noodschet zagen, want discretie is ons vak. De boerenhand, hij boeren, dus eenvoudig is zo gemak. Ons heng zit wit gewestje en vier handen pokerfeest. En dat vuur gans bescheiden 11% op de entrees. Wir zijn de maffia van vaste loven. Wir ritselen en tricksen op bevel. Wir zijn de maffia van vaste loven. Want sjoemelen is ons verdienmodel. En schieders in de aarde kunt dat niet in de gazet. De griet van ons een zelfgemakte peerschop in gebed. Wir zijn de maffia van vaste loven. En wir zijn maf van carnaval. Door Zwarte Maat is ons domein met alles vuur het vest. Kanonnen met confetti, oude schminken, klonen, yes. Aangelengde limonade en schnuts in ganse kist. En dan met zagen dat het van de
schommelen is ons verdienmodel. En Chinos in de aarde kunt dat niet in de gazet. De kriet van ons de zelfgemaakte peerskool wegenbed. Wir zijn de maffia, waar was de loven? En wir zijn maf van carnaval. Wir kopen ieder juryen met winst gegarandeerd. Ons penningen die steken, dus werd niemals gefouilleerd. Wir regelen ons seks gezongen, hangen hongeree. En klauwen dat geliefde Bertha Paulussen trofee. Hey, ja! Wir zijn de maffia, wat was te loven? Wir ritselen en trutsen op bevel. Wir zijn de maffia, wat was te loven? Wat schoemelen is ons verdienmodel. En Chinos in de aarde kunt dat niet in de gazet. De kriet van ons de zelfgebakte peerskool wegenbed. Wir zijn de maffia, wat was te loven? En wir zijn maf van carnaval. En wir zijn maf van carnaval. Toch snap ik het niet. Ik snap er niks van. Nu had we ons toch vies in de luren laten liggen. Ja, in wirtschaft van neven, oneigenlijke concurrentie, pop-up. Ik snap het niet meer. Nou, je nog over roepen, het is toch joden zo, hè? Ja, maar de werk, als die nou eerst doorheen houden, dan werden die gepopt. En dan komen die weer fris gepopt naar voren. Ja, al die popperij. Ik snap dat niet meer. Dat had toch niks met zijn magen. En Bob, weet je, had toch ja niks met zijn magen. Door werd niet gepopt en hij werd al lang niet meer gepopt. Ja. Nulke, leg het nou voor dich neer, jong. De Arno had toch juist alles goed gedaan. Ik bedoel, eindelijk het positief nieuws. Ja. Nou, ik denk het wichtigste is verblijven hij en verblijven bij. Ja. Kijk, dat is het. Alle lui met hart voor alle lui. Ja. Kijk, en dan werd er Louis ook nog romantisch op zijn oude dagen. Oh, tegen in een papieren zakdoek voor mij. Papieren zakdoek. Ja. Daar hebben we nog een leuke wiets over. Oh ja? Ja. Waarom gebruiken een ambtenaar geen papieren zakdoekje? Ja. Omdat er tempo op steekt. Ja, goed hè. Huur op met de middenzieken tegen Kalje. Jongens, we moeten op Nuis Vienna. Kijk, we moeten deurig, we moeten op Nuis Vienna, hup. Ja, weer gewoon stoppen. Oh, Dat ook nog. wir veranderen vielleicht auch langsam zieht. Stoppen. Wat bist du mir gerade kijken? Ja. Ja, wir haben gewöhnt, ich meine, du hast es ja wel een beetje gek gemaakt, aber müh, wa? Ga niet wakker gemaakt. Wakker gemaakt, dan wordt het slaffen. Zullen we maar zeggen wie een keer, ik ook KWJ, kunt wel jot. Ja. We amuseren ons hele steuntje op dat Wilhelmina-play. Ja, Kom, ja, dat is een beetje allemaal. amuseren, ja. Zo we vier samen gaan zingen. Dat is misschien wel gezellig, toch? Ja, dan komt het ook van. Oh, daar houdt ze niet tegen. Nee, dat hou ik echt niet. Nee, echt niet. Een machine in de vod. Ja, dan lachst du dich kapot. Ouderwetse vastelovend. Een machine in de vod. Al ga ik de wiets af in een groot kruts. En met ons soms schetten vuil van bier en wien gesnuts. Dat ik van al het plaatje toch het liefste ben. Ja, daar gaat vieren. Hop! Een machtimong in de vod. Ja, dan lachst du dich kapot. Ouderwetse vastelovend. Een machtimong in de vod. Spellenbuut en liedjes, alles zit erin. Joekse geen vuur, oud en jong, of juist ertussenin. Alles speelt met spas en vreugde en doet het
tegenzin. Ja, daar gaat vier in. Zing on, come on! Immer Stimmung in de Fotz. Ja, dan lachst du dich kaputt. Ouderwetse vastelovend. Immer Stimmung in de Fotz. Wie het moest heren, ja, dat maakt ons voel. Ook in het cultuurhuis is er immer get te doen. Al bij de gedanken klinkt weer immer gozen. Ja, daar gaat vieren. Everybody sing on! Immer Stimmung in de Fotz. Ja, da lachst du dich kaputt. Ouderwetse vastelovend. Immer Stimmung in de Fotz. En hoe kinderen, alle neus, kom op! Immer Stimmung in de Fotz. Ja, da lachst du dich kaputt. Ouderwetse vastelovend. Immer Stimmung, immer Stimmung, immer Stimmung in de Fotz. Ja. Jongens, hey, wenn het dat toch niks weet, hè? Met ons als stadsdichters, hè? Ja, misschien kennen we wel de poëten van de Votweide. Ja. Wallé, dat is aan de ogen schat. Get. Nee, maar ik vraag ondertussen, je hebt geschreven, misschien is dat leuk, maar ik dat nog even voorlees. Maestro. De Nul, de Frits, het Helga en de Dekkers. Het Sharon, de Geliende, het Carlijn en nog de Lei. De Paul, de Louis en ook nog de Pieter. En tel door het ganse orkest ook maar bij. 4 handen gegoven, 4 handen best gedaan. En 4 kinderen nu al zagen dat de wetenschap blijft bestaan. Ja, 4 hand van al verzonnen, stom dingen geprobeerd. En hopelijk had die rug daarmee goed geamuseerd. Het is je bouwvastelovend, maakt spas en hoor ik vrieën. Dan hopen 4 angeljaar werden in de Vot te zien. Stellig vuurlijk Klingenplein, met Schievalingen Beum erbij. Een kruising in het centrum van de stad. Het boezen van bedrijvigheid, van leven en gezelligheid. In plaats waar ooit de tram gevaren had. Ik weet schaf nu en wat voor een. Nog hingen een goed kruts versteen en immer wordt er stemming in de boet. De Helga trok zich dat niet aan, hij stond daar met de rug op aan en bij de bieg kwam al
alles toch weer goed. Lonniguren. Hing ik ergens voet, jo, hing ik ergens voet. Het laatste glaasje moet verschot. Hing ik ergens voet, ja. Hing ik ergens voet, jo, hing ik ergens voet. Het laatste glaasje moet verschot. Hing ik ergens voet. Holland of moet Engeland, van Jiekeren en Jiekenstand. Die genger voelt zich door wie heen. En houden zich bij je gepak, daar wordt nog vlot het keugemak. Met spek en eieren doepelen met zeem. En voor het doepen dagen door, en woel me lerm op hema goor. Daar wordt een stupje duks een goed probleem. Maar voel me daar een roet gevlot, daar voel me zich de box kapot. Ik vraag je liever dat ze zo gaat heen. Hey! Hing ik ergens voet, jo, hing ik ergens voet. Dan voel ik mich de box kapot. Hing ik ergens voet, hing ik ergens voet, jo, hing ik ergens voet. Laatste glaasje moet verschot. Hing ik ergens voet. En nog hier, kom op. Het laatste glaasje. Hoe? Nog een keer. Ja. Laatste glaasje. Allee! Hing ik ergens voet. Jo, hing ik ergens voet. Het laatste glaasje moet verschot. Hing ik ergens voet. Hing ik ergens voet. Jo, hing ik ergens voet. Het laatste glaasje moet verschot. Hing ik ergens voet. Hatsé! Hoppa. Merci, merci. Dank je, dank je, dank je. Alena! Voor de af te vieren. Of voor weken op repeteren. Het snapt er wel. De ouders liet de kleien, die moeten uit bewaar. Wat wieren nog voor stof voor, dat moet bij je gestaan. De man nog door met poetsen, al hoeft dat de gesliet. Want wanneer de keer daar langskomt, daar wordt ze niet weer kwijt. In zijn zoveel weken, kom hij weer door de sloot. Verhingen op zijn kerken, zong hij daar in de mond. Loemelee, ja, loemelee. Hallo loemelee, kom kijk eens in de kist. Loemelee, loemelee. Laat eens kijken wat bij je gezuimerd is. Loemelee, loemelee. Kom maar heen nou met een best niet zoveel liggen. Ik dat bungel aan de woord, dan is er niet het naar de grond. Vul het met op of vul het tegen, ja. Loemelee, knijdemelee. En we gaan. Wie meer maar hoog gezuimerd, wie beter wordt douche. Al hou me luxe indruk, dat hen ik goed gevoeld. Want vuur dat bungel loemelen, wat vosselen wie je ging. Kreeg we een gans knipupje, niet groter wie de pink. Een windvogel, een buurlijke, een pieke gans van eer.
Al horen het klinkt brullen, wordt dat de mensen weer. Loemelee, loemelee. Halleloemele, kom kiekens in de kist. Ja! Loemelee, loemelee. Loos kieken wat bij je gezuurd is. Loemelee, loemelee. Kom heen met en het is niet zo verlegen. Ik dat bungelanden wordt, dat is een lieden naar de grond. Wil het met of wil het tegen? Ja! Schrijf loeren. Wat houden vierlijks nerven, want her het morgen komt. Want nu soort hij geblieken, wat of het overvond. En het juiste mijn oor, daar gong ze door geen hoes. En snap dus wat ze kriegen, kost je zelfs de chicste blues. Een stukje van de opa, de lakens van gebed. De bungel van de pap en van de oma het corset. Loemelee, hoppa, loemelee. Halleloemele, tot kiekens in de kist. Ja, loemelee, loemelee. Laat eens kieken wat bij je gezuurd is. Loemelee, loemelee. Kom maar heen door met de beste soeveregen. Ik dat bungel aan de woord, dat is een lieden naar de grond. Wil het dit, of wil het dit? Doet je hoger. 1, 2, 3. Loemelee, loemelee, loemelee. Halleloemele, kom hier eens in de kist. Loemelee, loemelee. Nog stiekem wat bij je gezuurd is. Loemelee, loemelee. Kom maar door met een beste soeverlegen. Ik dat bungel aan de woord, dat is de lieden naar de grond. Wil het niet, of wil het tegen? De windvogel en muurlijke gaat niks van bosjerij. Met de handen liggen gerust van loemelpan en loemelee. Hey! Dankjewel! Dank u! Dankjewel! Merci, merci.